Met ACMO's voorzitter Binda spraken wij over een aantal actuele zaken in de gemeenschap. Wij voeren nu naar dit vraaggesprek met de ACMO's voorzitter Binda. Ik zag u wat aantekeningen maken, heer Binda, betreffende ook de Centrale Bank van Suriname. Wat is het dat u bezighoudt? Nou, ik had op de weekbalansen daarvoor van maart. 1 maart had ik gezien dat er een toename was van de SRD-biljetten. Dat er een toename te merken was. En ik heb er opmerkingen over gemaakt. Ik zie nu dat er dus een afname is. Dat er plotseling een 10 miljoen aan SRD's, Surinaamse biljetten althans, minder is in omloop. Dus men is bezig op een of andere manier af te romen of dat geld is in een andere hoedanigheid verplaatst. Maar ik zie wel een toename dus van een goud, althans het postgoud op de weekbalans, dat er een toename is van 5 miljoen. Tussen een periode van 5 april tot 12 april. In een week tijd is er een toename van goud van 5 miljoen. Maar kan de link misschien daaraan liggen dat het wordt afgerond? Nee, ik denk het niet. Ik denk dat deze vragen eigenlijk beantwoord moeten worden. Kijk, het moment dat je zaken hebt op de weegbalans die verschillen, denk ik dat men ook, als men met prudent beleid bezig is, financieel beleid, is dat in deze situatie waar iedereen door het bos de bomen niet meer ziet, is het belangrijk dat de centrale bank ook mondeling via programma's aangeeft wat er gebeurt. Dat men eigenlijk informatie naar het grote publiek brengt om de rust terug te brengen, om het geloof terug te brengen. En dat gebeurt er niet. We moeten maar zitten berekenen, we moeten maar kijken naar de weekstaten en ons commentaar naar buiten brengen. Maar het is de taak van de centrale bank. De centrale bank zal moeten uitkomen, desnoods met een wekelijks programma of een maandelijks programma, waarin ze de mensen informeren en dat ze dus die weekstaten gaan behandelen. En dat ze de mensen, het grote publiek informeren, want niet iedereen is deskundig om te weten en te lezen wat er gebeurt. En dat men daarin een stukje geloofwaardigheid gaat brengen. Dat men rust op die markt terugbrengt. En dat gebeurt niet. Dus die markt is op dit moment heel ongerust. Men heeft geen geloof in die SRD's, zoals ik het eerst zei. En de centrale bank verklaart nee, er is groei in die economie. Maar wij kunnen daarvan niks merken, omdat er wel groei is in de prijzen. De prijsvorming, alles wordt duurder. En dat heeft de gemiddelde burger mee te maken. Ze kunnen niet zien van waar is er groei. Want de ene zijn portemonnee, in een heel klein groepje een portemonnee kan wel dikker worden. Maar het grootste gedeelte heeft bijna niks meer in hun portemonnee. Sommigen hebben niet eens meer een portemonnee. Dus ik zeg, als je geloofwaardig wil overkomen, dan moet je met voorlichtingen komen. Je moet duidelijk mensen aangeven van kijk, daarmee ben ik bezig. Cijfermatig en ook in eenvoudige taal mensen aangeven van waar is er een groei. Is er een groei omdat er meer uit de goudsector geëxporteerd wordt? Waar zie je die groei? Begrijp je? Waar is die groei tenminste uit de richting van de Surinaamse ondernemers? Zijn er meer landbouwers bijgekomen? Wordt er meer landbouwproducten geëxporteerd? Worden Surinaamse producten geëxporteerd? Want als je praat over olie en goud, heeft het te maken met de wereldprijs alleen. En het zijn enkele bedrijven die alleen. Maar de grootste massa zijn in de agrarische sector. Dat is ook een van de exporten die je eigenlijk wil stimuleren. En dan moet je aangeven in geld uitgedrukt hoeveel onze export van de Surinaamse ondernemers is toegenomen. Begrijp je? En hoeveel bedrijven erbij zijn gekomen, hoeveel eigenlijk verschuivingen je hebt in het bedrijfsleven. Wat voor soort bedrijven zijn bijgekomen, wat het karakter van die bedrijven zijn en hoeveel bedrijven gesloten zijn. En als je die balans opmaakt in verhouding tot jouw weekstaten, dan hebben we een beter overzicht. Dan kunnen we zien, groeit die economie wel of niet. Want u moet begrijpen, de ratinginstituten, die krijgen de cijfers van een bepaald instituut. Als we horen achteraf dat de rekenkamer geen antwoorden krijgt en dat de rekenkamer ook niet bij is, dan bevreemdt het me wel dat we plotseling een groei hebben. Want de instituten die in feite die groei moeten bevestigen en beamen, de instituten functioneren niet. Dus als er toevallig een politicus komt en zegt onze economie groeit en de centrale bank is ook een politiek instituut, let wel, er worden politiek mensen daar gepositioneerd, dan vraag ik me in alle gemoeden af van hoe geloofwaardig zijn ze.
Ja. En u maakte net een punt over de rekenkamer en dat niet al, want dat heeft de voorzitter ook aangegeven, dat ze niet alle verslagen binnenkrijgen, zodat ze dat dan kritisch kunnen beoordelen. Maar we zien dat we toch ratings blijven krijgen. Hoe dan? Nou, de ratingsbureau moet er daar ook voor een verantwoordelijkheid geven. Van waar halen ze de ratings vandaan? Want ik bedoel, als je een rekenkamer overslaat in het plegen van consultants, wat betreft de rating betreft, dan vind ik het wel frappant dat je toch met cijfers komt. Dus ik denk dat die ratingbureaus, althans de vertegenwoordigers van die ratingsbureau, hierover wat duidelijkheid moeten geven. Hoe komen ze aan de cijfers? Waarom zeggen ze dat er een groei is? Zijn het cijfers die ze worden gegeven? U weet zelf dat we een discussie hebben zelfs met de ABS, Algemeen Bureau van de Statistiek. De directeur zijn verweten door de minister van Financiën gemaakt. Dus daar zie je ook dat er tussen die twee organen, althans, ook geen goede samenwerking is. De ene verwijt de andere en we krijgen maar geen uitsluiting ervan. Dus de ABS is een heel belangrijk instituut, ook een van de belangrijke instituten, de rekenkamer ook, begrijp je? Die eigenlijk zou moeten zeggen, meneer, zo zit de vork aan de steel, want zij hebben cijfermatig de zaken bijgehouden. Maar we zien ook andere instituten die niet functioneren. Men heeft in de tijd de SER in het leven geroepen, Sociaal-Economische Raad, waarbij dus eigenlijk een vorm van tripartiet overleg is tussen bedrijfsleven, vakbeweging en de overheid. En we zien dat die SER ook zelf niet functioneert. Dus op een gegeven moment zeg ik in alle gemoeden af van de belangrijke instituten, er is geen goede samenwerking met de informant, althans de regering in deze. Wat gebeurt er eigenlijk? Waarom zouden we dan die cijfers van bepaalde groei moeten gaan geloven? Begrijp je? Dus vandaar dat ik zeg van, ik heb kritische vraagtekens erbij, ja. Ik stel kritische vraagtekens omdat het geheel niet klopt. Waar de gemeenschap ook vol afschuw over reageert op social media, heer Binda, is de dure dienstreis, welke thans gemaakt wordt door onze VP in gezelschap van de minister van Financiën en ook nog de fractieleider van de NDP, de heer Misikaba, een dure dienstreis naar Ghana in verhouding Suriname-Ghana en wat we kunnen verdienen als natie en elkaar. Zegt u dan dat het geen probleem is dat men zo'n dure reis doet, want we gaan toch veel kunnen verdienen uit deze twee relaties? Nou, of uit deze relatie? Kijk, de reis naar Ghana, als ik alleen kijk wat er allemaal uit het vliegtuig stapt, en zie ik ook de minister van Financiën daar gaan, ik zie meneer Misikaba, het is duidelijk een NDP-reisje geweest. Maar heb je om mensen tegemoet te komen, zijn een beetje op de wandeling gegaan. Het kost het land geld, het kost het land ontzettend veel geld. Net wat u zegt, wat heeft Ghana en Suriname te bieden? Wat is de samenwerking tussen Ghana en Suriname? Wat hebben we gemeenschappelijk, behalve natuurlijk dat men daar eigenlijk naar culturele roots gaat kijken. Maar wat kunnen we gemeenschappelijk voor elkaar betekenen? Dus ik vind het frappant dat men in zo'n kritische tijd eigenlijk bezoekjes brengt naar Ghana. En dat men een hele afvaardiging, merendeel uit de coalitie, vertegenwoordiging meestuurt. En nog erbij met een gecharterd vliegtuig, duur vliegtuig dat gecharterd is, dat bijna 17.000 zoveel per uur kost. Let u wel, begrijp je dat men zoveel uren vliegt en dan weer opgehaald moet worden. Moet u maar berekenen hoeveel miljoen we kwijt zijn weer. En dan praten we weer over dollars die al schaars zijn, die betaald moeten worden. Aan de andere kant heb ik een analyse gemaakt, ik heb het ook rondgestuurd op social media, waarbij ik een analyse heb gemaakt van vanaf dat de regering Bouter zit, vanaf 2010. Het is 9 jaar tijd dat we bijna 65 ministers hebben gehad. En er is eentje nog die moet komen, de 66, dat is van ROGB natuurlijk, voor de vervanging als ROGB nog doorgaat. Maar het is toch belachelijk dat we in 9 jaar tijd bijna 65 ministers hebben gehad. En kijkt u wat de opbrengst is van die 65 ministers. Wat hebben we gehaald? Hoeveel hebben we gegroeid? Waar zijn we naartoe gegroeid? En u moet begrijpen, alleen op justitie en politie hebben we 7 wisselingen gehad. In die 9 jaren. Begrijp u? Dus als u de balans opmaakt, dan ziet u dat deze president helemaal geen grip heeft op wat hij doet. Hij heeft geen grip op het land. Hij weet precies niet waarmee hij bezig is. Want als je zoveel mensen hebt verwisseld, dan is er iets structureels fout.
dat betekent dat jouw leiding als president niet deugt. Anders had je niet zoveel, want elke keer worden mensen verweten of de keuzes zijn verkeerd. Dat kan ook, want ik heb een hoop namen gezien, ik kan die namen ook publiceren. Maar mensen die eigenlijk niet horen op zo'n ministerspost. Maar ze worden geaccommodeerd, omdat het, in de tijd was het, hij was in samenwerking met andere partijen, dus die partijen natuurlijk die stoten ook hun kandidaten naar voren. Maar het grootste deel, ik wil niet onethisch zijn tegenover de mensen, maar het zijn mensen die, eigenlijk als ik de namen bekijk en een analyse maak, zijn mensen die ons niet verder gaan kunnen brengen. Dus vandaar dat ik al vanaf het begin zeg van luister, nou, deze ministers die ze allemaal hebben geplaatst, ze deugen niet. Ze gaan niks kunnen maken van Suriname. En vandaar dat hij zo vaak de wacht heeft moeten wisselen wat betreft ministeries. En daardoor komen, en u moet nagaan, al deze 65 ministers, het grootste probleem wat ik met ze heb, is allemaal zijn op de payroll van de overheid. Ze zitten thuis nu, de gewezen mensen, duim te draaien, anders zijn adviseur geworden. Maar ze worden betaald, rijkelijk betaald elke maand. En dat moet allemaal komen uit het budget van die overheid. Dus ik vraag me af, hoeveel ministers gaat hij nog tot de verkiezing wisselen? En wat gebeurt er als een andere regering overneemt? Moeten ze al deze jokers, als ik het zo mag betitelen, moeten ze allemaal betalen, blijven betalen? Hetzelfde geldt ook voor gewezen assembleeleden, volksvertegenwoordigers, die eigenlijk niet gedeugd hebben in de afgelopen tijd. En het gaat niet alleen tot 2000, daarvoor ook. Moeten we dat niet gaan veranderen? Waarom moeten volksvertegenwoordigers hun heel leven als ze 2 termijnen hebben uitbetaald worden? Wat is dat nog? Wat voor flauwekul is dat? We moeten ophouden met die dingen om mensen steeds te blijven betalen die eigenlijk in het bedrijfsleven kennen wij eigenlijk verloning naar eigenlijk je prestatie. Je wordt verloond naar je prestatie, maar hier worden mensen weggezet en ze worden doorbetaald, dus ze hoeven niks te doen. Ze kunnen gaan wandelen, ze krijgen een dik salaris door en wij moeten maar betalen. Vandaar dat, dat men met die jaarrekeningen niet meer uitkomt en met het budget niet klopt. Begrijpt u? Dus ik denk dat er een grote ommekeer moet komen, dat men naar dit soort zaken moet gaan kijken. Want als je in een huis, economisch gezien, als je in een huis tekorten krijgt, ga je beginnen te bezuinigen. En die bezuinigingen moeten van hier komen, nergens anders. Als men niet durft om in de spiegel te kijken en zichzelf te bekijken en te zeggen hoeveel commentaar is er op me en wat doe ik fout. En deskundigen eigenlijk toelaten op het beleid, dan gaan we de verkeerde richting op. En dat is de destructie van Suriname.